Welcome, dames en heren. This is the Waterman Lezing for the year 2025. Hier kijken wij wat onverwacht is rond jou, omdat je jaarlezing is al out. Dus ga even op zoek Waterman jaarlezing 2026. Dus dit is wat lees underneath. Dit is wat je bent niet van op de hoogte. Dat gaat gebeuren, oké? Dus we beginnen met de maand van januari tot de maand van december. Alright, dus in de maand van januari, daar is iets wat jullie is niet van op de hoogte. Het heeft mee te maken met Waterman man. And there is some sort of an investigation, the energy van de politie. En deze Waterman man is niet van op de hoogte. Nou, het heeft mee te maken met een ram en een Waterman man. Okay, there is some sort of an issue with a ram, of boodschap person and a Waterman surrounding heel veel geld. De politie is onto deze mensen en de mensen zijn niet van op de hoogte wat speelt daarachter. In de maand van februari, een Waterman gaat even berichten aan Leo om te zeggen, ik heb niks tegen jou, maar ik kan niet verder met deze relatie. Omdat jullie Waterman is nou van op de hoogte dat een relatie dat je was in met een Leo of met een vriend, je moet deze relatie beëindigen. Dus je gaat even tegen deze Leo of Ram of boodschappen dat ja, deze relatie kan je niet verder daarin. Oké, there is some sort of a probleem. Van wekens door sommige van jullie had some sort of a geheim relatie met deze persoon en je gaat het beëindigen. Divorce, separation, and kom op in de maand van maart. Als het niet maart is in september. Jullie vrouw besloten een eind, een separation te doen met iemand, een plaats, een situatie. Je gaat beslissen in maart of in september te beëindigen een contract, een scheiding. Je gaat een eind hier brengen. Ik ken in de maand of maart voor sommige van jullie. Voor sommige van jullie is in de maand van september. In de maand of april, mensen hebben echt bewijzen dat sommige van jullie was in some sort of a geheim relatie. Voor sommige van jullie is in de maand of februari komt het uit. Voor sommige van jullie is in de maand of april komt het uit over some sort of a geheim relatie. Oké. Verdriet voor een Waterman, 50 jaar en ouder. Verdriet voor deze persoon. Deze persoon kan een promise niet houden. Deze heeft mee te maken met de relatie dat deze persoon is in of een house dat deze persoon had. Deze persoon moet het loslaten, want deze persoon heeft het moeilijk. Oké, echt moeilijk. Dus deze persoon moet deze situatie loslaten. Dat is een promise dat deze persoon heeft gegeven. Dus is jullie Waterman man, 50 jaar en ouder, some sort of a promise, some sort of a fake future dat je hebt gegeven aan iemand. Het komt op als een vriend of een kennis. Iemand dat je was in some sort of a geheim relatie met. Je moet het best wel beëindigen. Het is verdrietig, maar je recognize dat je kan echt niet met deze persoon verder. Vanwege daar zijn issue en problemen. Nou, een ramli of boodschap person wordt kapot. Mensen is nou van op de hoogte dat een ramli of boodschap person creëert een diefstal, een echte destroy momenten, completion. Deze persoon is ruin. Oké, en ik zie dat daarom sommige van jullie Waterman gaat deze persoon verlaten, especially als het is een Leo. Je gaat deze persoon verlaten, want deze persoon wordt kapot. Okay, deze persoon wordt kapot for some sort of a fraud, deceptiveness, taken a Stenbock person. This is in the 10th house. Dus is een relatie voor sommige van jullie op de workfloor of een relatie
waar deze persoon, deze Ramley of Boodschap person en jou was in some sort of a geheim relatie, created a diefstal, taken a Steenbok person, and deze person is now gepakt. And deze person is gepakt and destroyed, completion, ruin. This is a Ramley of Boodschap, the person die recognized that deze person created a fraud. Dus nou jullie Waterman 50 jaar en ouder wil deze relatie beëindigen omdat deze persoon is gewoon gepakt voor een diefstal. It is a Ramley of Boodschap, the person that you had some sort of a geheim relatie met. Die persoon wordt gepakt in de maand van juli of in de maand van oktober. Oké, dus je kan juni de jaar daarvoor dat deze persoon deed de crime. En nu deze persoon is gepakt. Als we bekijken juli, insecurity. Sommige van jullie is niet verzekerd als je krijgt geld. Daar is echt problemen. Voor sommige van jullie, het komt op in maart of het komt op in juli. Dat je bent onzeker als je wat geld krijgt. Je maakt je zorgen over een situatie. En dit heeft mee te maken met maart of juli. Slechte beslissing. Jullie hebben slechte beslissing met een relatie genomen in de maand van augustus. Breng je dus extra slechte beslissing wat je hebt gedaan. Je brengt het to an end. Oké. Dus je maakt een verkeerde beslissing. Sommige van jullie ging en creëer some sort of a verkeerde beslissing. You create some sort of an illusion met een relatie. Some sort of a liefde. Iemand dat je was verliefd op. Dat was een verkeerde beslissing. En now you will it tot een eind brengen. Okay? En dat gebeurt in de maand van augustus. In de maand van september, door envy, heb je iemand gebracht in heel veel problemen. Oké? En ik denk dat de persoon gaat tegen jullie Waterman zeggen, of jullie gaat tegen de persoon zeggen, ik moet dus connectie behinden. Maar het is door envy. Oké? Je had some sort of envy. Jaloers en envy tegen een andere persoon. Het is in your house, dus envy is in de huis van Waterman. En door envy ben je in problemen gekomen. Je had some sort of envy tegen een andere persoon. In de maand van oktober ga je even terug naar een visgrave of Waterman aan je excuses aan te boden. Deze persoon zegt nee. Deze persoon gaat nee zeggen. Deze persoon wil geen contact met jou. Deze persoon wil gewoon op z'n één om te genezen van wat je hebt gedaan. Oké? Dus ik weet niet wie is dit en wat gebeurt. Maar deze persoon wil gewoon in zijn eentje te bekijken. Ja. Nou, een Scorpion family member vind je een boegeboel. Ik zie je blijven tevreden. Je blijft loyalty to a Scorpion family lid. Maar deze Scorpion family lid vind je een boegeboel. Het is in de house van de Scorpion. En het heeft mee te maken met de maand van oktober, november. Dat deze Scorpion person gaat het echt aan jou vertellen. Weet je probeert je familie te beschermen van een situatie. Maar deze Scorpion person gaat echt vertellen. Hey, wat je hebt gedaan, ik kan je niet geloven wat je hebt gedaan. En vind je een boegeboel. In de maand van december, je hoopt voor deze investigation. Een onderzoek wordt geplaatst aan sommige van jullie Waterman. Sommige van jullie Waterman wil either reizen of iets doen. Je wachten voor een onderzoek met deze onderzoek. Een onderzoek is geplaatst. Dat is een onderzoek in verschillende manieren. Maar onderzoek is geplaatst aan jullie Waterman en een vispersoon. Oké, jullie Waterman en een vispersoon. Some sort of onderzoek is daar aan het gaan. Dus in december je wil de onderzoek even oplossen. Omdat
Je wil vooruit gaan in het leven, maar het is onderzoek. Hou je vast. En je blijft hangen vanwege deze onderzoek. Dus wees voorzichtig, Waterman mensen. Oké, dus jullie Waterman dat collaboreren met een ram om veel geld, ramli of boodschappen, om veel geld op te nemen. Dat was niet van jou. Een groot onderzoek is aan jullie Waterman en een ram, Leo of boodschappen. Je gaat even vertellen een vriend of een kennis dat je moet iets loslaten vanwege dat je moet een relatie met deze persoon beëindigen. Sommige van jullie dames is nou van op de hoogte dat je moet een eind of je moet een eind aan een relatie of een situatie. Je moet wel een eind hier doen. Hallo? Hallo? Ja, sorry dames in hier. Dat is mijn doorbel. Oké, sorry. Dus, een eind. Ik zie dat sommige van jullie hadden gehoopt voor deze geheime relatie, maar deze geheime relatie, iedereen is nou van op de hoogte. Ik zie verdriet hier, omdat iemand dat je was in een relatie, een geheime relatie, heeft een diefstal gecreëerd. Het is een ramli of boodschap de persoon. Een eind voor deze persoon, omdat mensen is nou van op de hoogte wat jij en deze persoon heeft gedaan. Het is een ramli of boodschap de persoon creëert some sort of a diefstal, verdriet, omdat deze persoon wordt gepakt. Ja, je hebt gehoopt om some sort of geld te krijgen. Je moet een relatie beëindigen met de geliefde. Je gaat een blik even geven aan deze persoon. Dat je moet de relatie even beëindigen. Je wil de excuses aangeboden aan de visgrave of scorpion. Deze persoon is niet open hiervoor. Deze visgrave of scorpion is zoiets als laat me alsjeblieft. Oké. Je blijft loyal naar je familie, maar ja, dat helpt niet omdat je familie vindt je boekeboe. Oké? Je wacht voor een situatie te oplossen en je zit te wachten. Dus, in de eerste huis, er is een onderzoek. Politie is in de huis van de ram. Jullie en de ram have created some sort of a fraud. Dit komt tot een eind nou. De geheime relatie dat jullie had gegaan, had achter de tranen, het komt uit. Ja, een legal rechtszaak is moeilijk. Je weet niet wat uitkomt. Een visgrave of een scorpion wil geen communicatie. Die wil je laten met rust. Een relatie, een geheim relatie dat jullie man had. Jullie man gaat het beëindigen. Omdat jullie man recognized. Je wil je familie beschermen in een situatie. Jullie man zijn verdrietig over een situatie. Jullie man dat was in een geheim relatie met iemand. Dat person created de diefstal of wordt gepakt. Mensen nou recognizen wat je hebt gedaan. Is gewoon een fraud situatie. Ja. Dus scheiden papier voor deze ramli of boodschap person wordt beëindigd en cancel. Oké. Mensen nou recognize dat het was je geheim lover. Het is alleen voor mensen dat was in een relatie met een ramli of boodschap person. Mensen recognize dat deze person was je geheim lover. En een eind is hier. Heel veel van jullie Waterman moeten geld even gaan terugbetalen. Oké, dus de geld in de
De eerste huis, dat jullie samen met je undercover lover date, neem op licht. Jullie moeten het terug betalen. Oké? Dus, long worth the waiting. Dat mensen was van op de hoogte dat de family of boodschap person was niet kosher. Boekeboe. Sommige van jullie maken deze beslissing als je op vakantie dat je gaat scheiden van je partner of je gaat een eind brengen naar iemand. It's not going good. En dat heeft mee te maken met de maand van augustus, februari, juli. Oké, divine timing. Het is niet de eerste keer dat deze family of boodschap person creates some sort of a fraud. Het was niet de eerste keer en het nou komt tot een eind. In februari, jullie gaan terug naar een visgrave of scorpion en deze vrouw wil geen connectie niet meer met jou. Deze vrouw vindt dat je hebt slechte beslissingen in je leven gemaakt en dat je bent een boegaboe. In de maand van juli, ik zie dat door envy, haat en envy, je maakt een slechte beslissing door haat en envy. Mensen nou recognize wat je hebt gedaan. Dus dit is wat gebeurt in de year. In de achtergrond. Wat jullie was niet van op de hoogte. Dat komt uit allemaal. Ik hoop dat dit helpt. Namaste. Tot de volgende keer.